We staan in het prachtige Rotterdam en we zijn hier omdat dit filmpje op Dumpert stond. Ja, en wat je daar ziet is eigenlijk iets wat wij eigenlijk dagelijks doen. Dat is het begeleiden van een ambulance naar het ziekenhuis. En daar zit dan meestal wel spoed bij. In dit geval ging het om een pasgeboren baby waar het niet goed mee ging. Die moest naar het Sophia kinderziekenhuis. Nou ja, Sophia zit midden in het centrum van Rotterdam. Dus er was ook wel haast bij geboden. En dan gaat zo'n ambulancedienst, die moet dan naar het Erasmus Medisch Centrum. Dat weten ze dan. En die vragen dan op enig moment een begeleiding van de ambulance aan door de politie. Nou, dat is waar wij dan om komen kijken als teamverkeer. En dan pakken we zo'n ambulance op zo vroeg mogelijk. In dit geval is dat op de A20 geweest, bij Nieuwekerk aan de IJssel. En dan hebben wij een vaste route daarvoor. En dat wordt hier vandaan dan gecoördineerd. En dan rijden we zo snel mogelijk naar het ziekenhuis, omdat we weten dat er gewoon haast bij zit. Hoe wordt het georganiseerd dat al die kruispunten zo mooi afgezet worden? Ja, dat is redelijk uniek in Nederland. Het nadeel van het EMC is dat het midden in het centrum van Rotterdam ligt. Dus de toegangswegen daarnaartoe die zijn vaak druk. En daardoor is het gewoon echt noodzakelijk dat we alle kruisingen, in dit geval ook deze ambulance, mocht niet stoppen. Dat wisten we van tevoren. Hè. We weten vaak niet wat er in de ambulance zit. We krijgen alleen deze informatie mee. Jongens, het transport mag niet stoppen. En dan weten we dat er een haast bij is. En dan zetten we die route af. Nou, binnen het operationeel centrum hebben ze daarvoor een kaart. Daar staat die hele route op. En die weten gewoon elke kruising die daarop staat. En die wordt dan bemand door politiepersoneel. Om te voorkomen dat er nog kruisend verkeer is. En dat is voor ons erg belangrijk. Dat we gewoon lekker soepel en snel door kunnen rijden. Ja. En die agenten die dan op de kruisingen staan, hoe weten zij waar ze wanneer moeten zijn? Ja, in Rotterdam zijn we daar redelijk bekend mee. Hè. Dus je ziet ook altijd als het melding spoedtransport valt, dan laat iedereen vallen waar hij mee bezig is. En eten, alles. En dan gaan we zo snel mogelijk naar een kruising staan. Dus ik had bijna vechten om wie welke kruising heeft. Omdat we allemaal de noodzaak ervan inzien. Hè. Zo'n transport wordt niet voor niets aangevraagd. Dan is er echt iets aan de hand. En dan telt gewoon elke seconde. Nou, dat is volgens mij ook waar we voor staan met z'n allen. Dus krijgt de meldkamer, die wijst een plek aan van je gaat daar staan en regel daar het verkeer. Ja. En wij zijn altijd erg blij mee dat die kruisingen dan bezet zijn. Wij hebben sowieso een hoop experts in de regio's altijd. En die zeggen ook bijvoorbeeld, waarom wordt er niet gewoon een traumahelikopter ingezet? Ja, die vraag die snappen wij natuurlijk heel goed. Maar je moet ervan uitgaan dat medisch personeel daar ter plaatse heel goed in staat is om in te schatten of een patiënt getransporteerd kan worden per heli. Heli is heel beperkt, er is niet zoveel ruimte in. En in dit geval ging het ook om een baby met een grote couveuse eromheen. En materiaal en verpleegkundig personeel. Ja, dat past echt niet in een helikopter. Nee. We hadden hier te maken met een MICU. Wat is dat? Ja, MICU is een mobiele intensive care unit. Dat wil zeggen, het is eigenlijk een klein ziekenhuis op wielen, noemen we het altijd maar. Het is een heel klein, het is een vrachtwagen in de vorm van een ambulance. Waar dan ook vaak een arts, een anesthesist, een verpleegkundige, daar kan van alles op zitten. Maar men is in staat om in die ambulance gewoon de primaire zorg te bieden die in een gewone ambulance eigenlijk niet kan. Ja. Er werd ook vaak gezegd van het zal wel een orgaantransport zijn, maar dat bleek niet het geval. Nee, orgaantransporten worden bijna nooit bij ambulance. We hebben daarvoor een stichting, de orgaantransplantaties, die is daarvoor. Dat zijn aparte voertuigen, nou, die begeleiden we eigenlijk zelden of nooit. Volgens mij zijn wij weer een heleboel wijzer geworden over hoe zo'n glijdend transport werkt. Bedankt voor uw tijd, Edwin. Nou, hartstikke graag gedaan.